Dag iedereen, welkom bij Beaumonde Industries. Ik ben Beaumonde en vandaag neem ik jullie mee naar een klein dorpje in Nederland, tussen Tilburg en Den Bosch. Ik ben vandaag naar hier gelift om een fantastische vrouw te bezoeken die ik heb mogen ontmoeten in Mexico. 3 jaar geleden of zo. 3 jaar geleden, ja. En ze heeft een interessant bedrijf met een mysterieuze Stargate waar ik mag gaan inzitten voor mijn verjaardag. Hoe het in elkaar zit, kan ze misschien beter zelf uitleggen, maar ik kijk er alvast naar uit. En nu ben ik dus al een tijdje aangekomen in het kleine dorpje Haren in Nederland bij mijn geliefde vriendin Tessa van Dongen, die hier haar bedrijf heeft. Gele Ster, praktijk de Gele Ster? Ja, klopt. Oké, dus vertel het maar een keer. Ja. Ja. Nou, superleuk dat je er bent. En ja, heel erg leuk. Inderdaad, we zijn hier in een klein dorpje, in de bossen, in mijn praktijk. En ik kom vandaag om de Stargate te ervaren. Onder andere natuurlijk. En ja, ik wil er graag iets meer over vertellen. Ik begeleid vooral mensen in mijn praktijk om ja, dieper te werken aan oude patronen. Die we eigenlijk allemaal overgedragen krijgen, onbewust, door onze voorouders. Een soort estafettestokje dat we overgeven. En mijn ervaring is dat vooral 2 hele diepe overtuigingen ja, die ik overal tegenkom. En dat zijn niet goed genoeg voelen en in de steek gelaten. En de Stargate is eigenlijk een geometrische constructie. En wij en heel de natuur bestaat uit geometrie. Het is eigenlijk de taal van de ziel. Het brengt linker hersenhelft en rechter hersenhelft samen. Dus ook het onderbewustzijn en het bewustzijn. Waardoor dus deze ja, diepe onbewuste patronen naar de oppervlakte kunnen komen. Dus die kunnen in het ja, bewust worden en dan kunnen we ze herkennen en gaan doorbreken. De Stargate is daar een hele mooie tool voor, omdat die geometrie daar dus ja, invloed op heeft. Daarnaast werkt het als een soort ja, vortex, als een portal. De energie kan worden opgebouwd door middel van sterke gedachtekracht. Dan reis je als het ware door de dimensies heen omhoog, waardoor onze eigen energie wordt verhoogd. En je kunt je voorstellen dat wanneer onze energie wordt verhoogd en we bewustzijn en onderbewustzijn afstemmen, dat we dan tot op celniveau, dus tot op DNA-niveau, ja, onszelf kunnen herprogrammeren. Dus dat we wel goed zijn zoals we zijn en dat we ons verbonden voelen. En eigenlijk al onze cellen aanspreken tot gezondheid en harmonie en liefde. Daar werk ik mee. En tevens in die hogere trilling, ik reis vaak tot de 13e dimensie, die ook staat voor goddelijke vrouwelijke energie. Die natuurlijk in deze tijd erg belangrijk is om in ieder, zowel mannen als vrouwen, weer ja, te activeren en in balans te komen. Goddelijk, vrouwelijke en mannelijke energie. En in die 13e dimensie, in die hogere trilling, is het makkelijker om contact te leggen met energie uit andere dimensies. En daar bedoel ik dan mee onze dierbare overledenen, engelen, vrezen meesters, maar ook energieën van andere planeten. En ja, op die manier werken zij met onze energie. En iedere dimensie is eigenlijk ook weer gespecialiseerd. Bijvoorbeeld als voorbeeld de Pleiaden. De Pleiadiërs zijn meesters in het neurologische systeem. Dus die activeren ons 3e oog, ons kruinchakra en maken onze meridianen schoon en werken op ons zenuwstelsel. Dus die nodig ik dan uit om samen te werken. Ja, die zijn bij mij ook wel welkom. Ja, dus die gaan we uitnodigen. Super, ja. Kom maar af. Zeker, zeker. Ja. Super. Ja, we hebben daar net ook een heel gesprek gehad. Ik ben hier al een tijdje vandaag. Dus ja, het komt erop neer
dat ik wel klaar ben met die patroontjes en dat we ze een keer gaan doorbreken. En Zo. ik ben wel goed genoeg. Dit is dan de Stargate, of toch een deel ervan. Het is een koperen constructie die vol zit met geometrische patronen uit de sacrale of heilige geometrie. En daar ga ik zo meteen in zitten. Nou, lieve Bo, we hebben natuurlijk veel ook besproken. En nu is het tijd helemaal voor jouzelf om te zijn. Dus adem maar eens een keer wat dieper in door de neus en uit door de mond. En laat gedachten maar gewoon voorbij drijven als wolken. En zo begeleid Tessa je dan eerst om helemaal te ontspannen. Tot in het bot en de organen en de ziel. En het klinkt misschien een beetje gek, maar je kunt je zelfs voorstellen dat al je organen zich ontspannen. Alle botten, aderen, alle zenuwen tot iedere cel van jouw lichaam is nu ontspannen. Als je dan heel erg ontspannen bent en er zijn nog wat voorbereidingen getroffen, dan wordt de Stargate geactiveerd. En reizen we stapsgewijs van de 3e naar de 13e dimensie. De energie verhoogt met iedere stap en je voelt je lichter en lichter en lichter. We zitten al in de 11e, nog hoger naar de 12e en dan komen we aan in de 13e overstijgende dimensie. De goddelijke vrouwelijke energie. En het is in deze hoge trilling dat de energie doorwerkt tot op celniveau. En bijdraagt tot transformatie op die gebieden die nu aandacht nodig hebben. Eenmaal in die 13e dimensie haalt Tessa er verschillende energieën bij. Zoals bijvoorbeeld bij mij die van de Pleiadiërs, die we in de intro besproken hebben. Andere energieën komen zichzelf aanbieden, zoals bijvoorbeeld bij mij die van Maria en verschillende van mijn overledenen. Ik wil een volgende energie uitnodigen die er al is. We maken van binnenuit contact met de goddelijke vrouwelijke energie van Mother Mary. Moeder Maria, die hier is voor jouw goddelijke vrouwelijke energie. En het helen als moeder van jouw gekwetste kind delen. En jou weer in contact brengt met onvoorwaardelijke liefde. Dus maak maar contact met je hart. En ontvang haar onvoorwaardelijke liefde maar. Het is vandaag ook de energie van de blauwe aap die staat voor het helen van de trauma's van ons verleden, van ons innerlijke kind. Ik voelde de energie daadwerkelijk veranderen en soms kreeg ik lichamelijke reacties. Zoals je net gezien hebt, heb ik een beetje gehuild. Ik heb ook een beetje gelachen en onbepaalde geluiden uitgestoten. Mijn lichaam begon van heel diep te trillen en te beven.
alsof er daadwerkelijk van alles losgetrild werd wat ik niet kon benoemen. Het is iets wat je lichaam als vanzelf doet en je kunt er niets aan doen. Er is ook geen behoefte om daar iets aan te doen. Laten gebeuren en aanschouwen is wat ik gedaan heb. Tessa is ook een hele goede begeleidster. Ze weet precies wat ze moet doen of zeggen op het juiste moment. Het is nog veel heftiger geworden dan dat. Maar kort na het laatste fragment wat je gezien hebt, is de camera gestopt met filmen. Waarschijnlijk iets in de instellingen of zo. Dat was natuurlijk het laatste waar ik mee bezig was op dat moment. En nu vind ik het jammer dat ik niet de volledige sessie op video heb. Het doet me wel iets om terug te zien. Er zijn ook veel dingen die ik me niet herinner, die ik dan wel weer herinner als ik de beelden terugzie. Het duurt ongeveer 1,5 tot 2 uur, maar het lijkt wel veel korter. Direct na de sessie heb ik een poging ondernomen om verslag uit te brengen van mijn belevenis. Echt ja, echt heftig. Echt, maar positief op de goede manier heftig. Echt wauw. Ja. Ik kan het moeilijk uitleggen eigenlijk. Ik denk... ik kan het moeilijk uitleggen. Ik voel me geraakt. Ik voel me geraakt. Iedere cel van mijn lichaam. Iedere cel van mijn energetisch lichaam. Allemaal. Ik voel me heel geraakt. Eigenlijk. Ja. Phew. Heel intens. Het zal voor iedereen anders zijn, denk ik. Ik weet nog niet hoe dat me gaat uitwerken, maar ik voel me helemaal ja, geraakt. Ik moet eventjes een stukje chocolade, zwarte chocolade eten. Want, phew. Echt waar. Ik krijg er wel honger van. Als je je van binnen aangetrokken voelt door de Stargate, neem contact op met Tessa en ga er gewoon voor. Want ik had ook ergens een gevoel, een aantrekkingskracht en ik wist niet waarom. Uiteindelijk ben ik dan ervoor gegaan. Ik weet nog altijd niet precies waarom, maar ik denk echt dat het uitmaakt. Dat was dus niet zo gemakkelijk. We zijn nu 3 dagen verder en ik voel me nog steeds lichter, gelukkiger en soepeler in mijn lichaam. De dag erna was ik nog helemaal euforisch. Er is echt iets veranderd in mijn wezen, alsof een deel van de bedrading weer goed gestoken is of zo. Ik heb het gevoel dat mijn zelfhelend vermogen een boost gekregen heeft en dat toch wel een deel van mijn persoonlijke blokkades lichter geworden zijn. Ik wil geen voorbarige uitspraken maken, maar ik denk dat ik hier nog lang deugd van zal hebben. Het is veel diepgaander dan wat ik kan uitleggen of tonen of met iedereen wil delen. Ik denk dat het een positieve ervaring kan zijn voor iedereen die te maken heeft met blokkades of beperkende familiale patronen. Wie zich geroepen voelt, hoeft zeker niet te twijfelen. Ga er gewoon voor. Ik ben in ieder geval blij dat ik het gedaan heb
En ik ben ook nieuwsgierig naar hoe het zich aan het uitwerken is. Nog eentje dan. Als je het voelt, neem contact op met Tessa en doe het. De link staat in de videobeschrijving. gelestash.nl